zijn aangekomen bij het hoofdgerecht. Voor dit hebben we een mooi stukje lams rugfilet. Hebben we al voor jullie voorbereid. Deze is al gegaard, ingesneden, dus die hoeven alleen heel mooi rustig uit te bakken straks. Daarbij hebben we een jus gemaakt op basis van lam met wat fenugreek. We hebben een crème en wat gepofte pompoen. Daarbij hebben we een gel gemaakt van wat komkommers met sinaasappel. Een krummel van aardappel met wat citroen en wat waterkers. En daar doorheen zit wat verse basilicum. Nou, wat hebben we nodig voor dit gerecht te bereiden? Ik heb een pannetje met kokend water. Ik heb de oven op 180 graden straks voor de borden. En ik heb een klein koekenpannetje straks om mijn lam rustig uit te bakken. Voor dit heb ik een paletje en pincetje. Een schaar hebben we nodig. En een lepel. Even kijken, ik zet de timer even kijken, op 3 minuten. Ik breng het water aan de kook. Dan doe ik de puree en de jus in het water. Haal ik het water van het vuur af. En dan ga ik de lam rustig uitbakken. Nou, het water is nu aan de kook, dus die kan eraf. Ik doe de puree erin en ik doe de jus erin. Nou, daar kan eigenlijk niks mee gebeuren. Tussentijd zet ik de koekenpan op het vuur. En dan knip ik de zakjes open. Nou, wat jullie zien, voor dit gerecht hebben we oranje stickertjes gebruikt. Dus kunnen jullie alles makkelijk bij elkaar vinden. Doordat we de lam al gegaard hebben en licht gezout, kan het zijn dat het een klein beetje vocht loslaat. Nou, dat kan je weggooien. Dat gebruiken we niet. Ik leg de lam op het witte kantje, leg ik hem in de pan. Dus eigenlijk op de vetkant. Ik doe een heel klein beetje olie erbij. Omdat hij op de vet ligt, laat hij dat vet vanzelf ook los. Dus niet te veel, want anders bak je straks alles eruit. Nou, in de tussentijd kunnen we de dekseltjes van de bakjes afhalen. Ik knip het puntje van de citrusgel knip ik eraf. En als we straks op de laatste minuut zijn, dan doe ik de pompoen erbij. Die is al gegaard, die is op smaak, die is gevacumeerd met olie van lampomppeper. Geeft hem een klein beetje die pepersmaak erin. Maar als we die te lang erin laten liggen, dan wordt hij te gaar en dat willen we natuurlijk niet. Bak de lam, begin op hoge temperatuur. En als je hoort dat hij begint te bakken, kan de temperatuur een beetje naar beneden. Anders gaat het vet verbranden en is het vet straks verbrand voordat de lam van binnen warm is. En dat zou zonde zijn. Dus op het moment dat de pan warm is, kan je hem gewoon, kan je het vet iets, kan het vuur iets naar beneden. Je moet een beetje spelen met het vlees, want je wil het vet op elke kant net zo goudbruin hebben, waardoor hij meteen op elke kant net zo krokant is. Niet dat je aan één kant mooi goudbruin hebt en krokant en aan de andere kant vies en vettig. Het zou zonde zijn. Dus speel er een beetje mee. Als hij rondom krokant is, dan gaan we de andere kant bakken. En op het moment dat we dat gaan doen, dan moet de temperatuur van de pan weer omhoog. Nou, we zijn bij de laatste minuut aangekomen. Ik doe de pompoen in het water. Nou, het water, er zit genoeg hitte in. En ik doe de borden in de oven.
Omdat het vlees van tevoren al gegaard is, hebben we voor dit gerecht niet zo heel veel tijd nodig. Nou, je kan zien, hij is mooi om en om, of hij is mooi goudbruin. Dan krijg je dat ruitjesstructuur ook erin. Nu ga ik deze kant, geef ik een goede klap. Die wil ik ook mooi bruin hebben. Belangrijk bij lam, hij hoeft niet te lang gegaard. Want als deze doorgebakken is, ja, dan wordt hij, niet, dan wordt hij echt taai, wordt hij niet lekker. Zo, de timer gaat af. In de tussentijd kunnen we de zakjes uit het water halen. Zo. Zo, zie je dat deze kant ook mooi bruin is. Ik draai hem eigenlijk om. Ik zet het vuur uit. Ik kan die hitte mooi even doortrekken. En dan gaan we de borden uit de oven halen. Zo. Zo, nou dan beginnen we. We hebben die halve rondjes van pompoen. Met dit pincetje kunnen we die mooi eruit halen. Zo. Dan hebben we de pompoenpuree. Zo, mooie dot onder in het bord. Dan hebben we de kumquatgel. Die doen we aan de bovenkant. Dan kunnen we de lam uit de pan halen. Zo. Dus voor het krokantje in het gerecht wat krokantjes van aardappel gemaakt. Dan hebben we de lamsjus met fenugreek. Hoppa, die kan gewoon in het midden van het bord. En als laatste een salade van waterkers. Gemengd met basilicum. Zo. Nou, dit is ons lamsgerechtje. Kumquat, wat pompoen en jus gemaakt op basis van fenugreek.